Jongens, welkom weer bij een nieuwe video van Chill React. Yo! En Joet gaan wij reageren op Try Not To Laugh samen met It en mij. Ik zou zeggen, geniet er lekker van. Let's go. Ja? Gaan we. Yes. Wow! Go door. Goed, ze gaat wel een beetje gek. Oh nee, ze gaat springen. Nee, wat? Ik ben aan. Wat het? Zie je er? Nee! Ja, lekker zwemmen. Ja, hoe komt ze nou uit? Ja. Hoe komt ze nou uit? Net? Een ein! Uitzie, go. Ja, dit gaat echt mis. Hij kent, ja, dat is dom. Wee, ja, dit gaat toch echt mis. Iemand die valt er nou al. Wedden? Aria is gonna. Dat is Famke. Wedden? Oh! Oeh. Net in de Doe boskist. het. Oh. Hij gaat ik terug. En deze valt, wedden? Sure. Dat is al jij. Die, ze Ja. spieën en toen... Bolts might be like 40 years old. Go, go, go. Oh. Rip, Duplank. Ja, Dat dat is is dom. Dat is gewoon dom. En dan toxie de lamp. Oh, oeh. Tafel kapot. Dat is zeer. Ja! Dat is toch een typische dochteractie. Ze moet ik gewoon Typische- terug Is ik in gewoon terug? Hoe? Hoe dan? Ja, die zit vast. Dan is het vast. Ja. Oh. Die man helemaal in het trouwen is. Oh, ja! Prank. Oh. Oh, oh, oh. Hold on to the tail and then grab the head. Ze gaat erin vallen. Ja, sowieso. You feel like a girl. Tik. En handen achter de nip. Oeh. Wat weer er gebeurt. Zit ik een beetje op een gerde? Wat zegt ze? Weet ik niet. En dan is plunge, weet je? Ja, hoppakee. My daughter wants to know if I can skate. I think that I can turn around. Ja, ik zie het. Oh nee. Go, go. Oh. De serie is hem echt proberen Ja. en toen. Oh, hij is Ja. ook wel hard doen. Hoe vaak hij slaken? Ik Ja. weer bij de 10 seconden wikkel ouw. Ik niet. Dat was goed, Ian. Nou jongens, applaus. dat weer hem voor jou. Ja, helaas wel. Wist dan nog een leuke video? Stuur ze nou eens op. Ja, even een like op deze video. Abonneer op Chill, jongens. En dan zien we weer in de volgende video. Later! Doei doei!